ruzie met... ik vergeet altijd de naam van deze strook. Ja. Hortensia. Hortensia. Dank u wel, mevrouw Buitenbeeld. Maar wat we eigenlijk voorkomen is... wie neemt zijn hoes nou door Joep? Iemand die ook schildpadden en vissen leuk vindt en sterren en... Oh, wacht, 4 keer 11. 4 keer 11 jaar. 1974, rustig aan was. De klinkpluimen. Oh, wacht. Hallo. Hallo, ziet je Joep? Joepie, ja. Nou, daar staat door Joep staat op. Dat klopt, ja. Hallo, ik ben Hi. Bas. Bianca. L1 programma onderweg. Kent je het? Ja. Ja? Het gebeurt niet zo druk dat wij langs een hoes rijden dat door Joep het. Wie is of wie woont Joep? Volgens mij is dat ooit een vroegere bewoner hier geweest dat dit pand gebouwd heeft. Maar wie het precies aan elkaar zit, weet ik niet. Ah, oké. Want zo lang moet je hier nog niet. Nee, ja, van hier is de kinderdagverblijf, hè. Dus we wonen hier niet. Maar we zitten voor 2011 hier. Dit ganse hoes is gewoon, dit is niet bewoond Nee. eigenlijk. Nee. Het is een kinderdagverblijf. Mhm. En dat heb je Joepie genoemd. Ja. Omdat het hoes door Joep heeft. Ja, dat klopt. Nou, dan zien we gauw goed gebrood. Ja, oké. Bij Owens. Dus, maar ziet je zelf al van Wielder? Ja, geboren uit Wilde, ja. Oké. Ja. Ik zag onder trouwens een groot bord achter de raam stond 4 keer 11 jaar. Nou, dat is even een carnaval. De klinkpluimen. Het klinkt puimen, ja. Klinkpuimen? Ja. Wat zien klinkpuimen? Ja, dat gaat met een stoppel op het land te maken. Ja. Dat noemen ze de puimen. En weer zijn de jeugdvereniging, dus de klinkpuimen. Dat is wat ze bij ons denk ik in het noorden een poes nemen of zo. Dat zou best kennen, ja. Oké. En Ja, ik zit toevallig ook bij de jeugdcarnaval. Ja. is dat leuk? Ja, heel leuk. Waarom Ja. is dat leuk? Ja, het is gewoon gezellig en ja, leuk om te kunnen betekenen voor de lui in het dorp, ja. Ja. Voor de jeugd voornamelijk, hè. Ja. Ja. Nou kunnen we de kindjes beter niet filmen in verband Nee, met privacy, hè? ja. Privacy. Ja, dat klopt. Maar wie is er doorheen gerold? Ja, eigenlijk met een vriendin van me. Ik kom voor op het idee van, vond ik het wel leuk, ja goed, om op kinderen te laten. Want ik heb er met toon, ik ga mijn diploma niet. Dus ik ben wel nog mijn diploma moeten gaan halen. Mijn vriendin had dat al. Ja, en ze is over hier terechtgekomen en dat gestart. Maar verhoorde dus wel in de omgeving dat er groot tekort was. Dus dat is even begonnen, ja. Dus je ziet eigenlijk in een gaat gesprongen. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja. En wie bevelt het? Heel goed. Ja? Ja, ja. Ja. Heeft ze zelf ook kinderen? Ja, 3, maar de jongste is al 20. Oh, die kan ze bijna in dienst nemen. Ja, zo gaat. Niet in mama's voetsporen. Nee, niet echt. Nee. Ja, de jongste is wel nu de paarboontoonleraaropleiding. Dus met zijn diploma zou het kennen, maar geen idee. Oh, daar heeft ze nog niet kunnen betrappen op een richting waar ze... Nou, hij kiest voor het oudere kind, dus ik denk niet dat er deze kant op gaat. Hij kiest voor het oudere kind. Ja, het oudere kind van de lagere school. Dus dan Oké. zit ze eigenlijk een beetje in de bovenbouw. Oké. Ja. Ja, toch wel de echte pubers. Nou, het zijn nou niet echte pubers. Die heeft mijn dochter, de echte pubers. Oké, nou, de puberteit duurt tot die 24ste, hè? Ja. Met mijn dochter zit dus vanaf 12 tot ouder. Die zit ook in het onderwijs? Ja. Oké, en dan heeft ze er nog een? En daar ligt nog een en dat zit in de landbouw. En in de mechanisatie. Oké. Ja. En dat is ook een Dat zijn jong? vaders voetsporen. Oké, wat duidt pap dan? Ja, boerderij, hè. Akkerbouw. Ik zou bijna zeggen van, gewoon op een boerderij. Nee, niet meer. Oké. We zijn apart nu. Maar ja. Oh, je zit niet meer samen? Nee. Oh, oké. Nee.
Ja, anders had ik gedacht van, hij is misschien nog een Ja, agrarische kinderopvang kunnen bekend, op de ja. boerderij. Ja, al gekend. Maar dit bevalt prima. Heeft het, als ze nou terugkijkt, heeft dit altijd wel in dicht gezeten? Ja, kinderen heb ik altijd geweldig gevonden. Ja, absoluut. Ja. Want sommige lui zien ook blij als ze op een gegeven moment het hoes zien, hè, de kinger. Maar die heeft er gewoon Ja. nog die werk van gemaakt. Ja, ik vind het absoluut ja, leuk, ja. Ja. Wie is dat? Wie is dat gegaan in de coronatijd? Want ik heb gehoord dat er ook met kinderdagverblijven dat er enorme problemen waren ook om kindjes op te vangen en zo. Nou ja, goed problemen. Het was zo dat ik eigenlijk vanuit thuis moest werken. Dus er wordt wel verwacht van de ouders dat ze ook zoveel mogelijk thuis ook de kinderen opvangen. En ouders hoe het echt niet mogelijk was die in de horeca, of in de horeca zeg ik, in de zorg werkten, ja, die mochten dan een kindje brengen. Dus we houden af en toe 4, 5 kindjes per dag. Maar al die anderen tot 16, die zaten thuis. Oh, dus tot 16? Nee, ja, tot 16 kindjes per dag. Ah. Dus vrouwen tot 4 tot 5 hier en de anderen wat aangevuld waren tot 16, die zaten dan Wat zijn de leeftijden? 0 tot 4. 0 tot 4. Maar dan zoet je overdag toen in de coronatijd met de mondkapjes op, denk ik. Nee, 4 hoefde dat niet. Hoor. Oh. En de kinderopvang hoefde dat niet. Want dat kennen ze die kindjes denk ik Nee, niet duidelijk maken. Hè? nee, die snappen dat niet. Die moeten de mond zien, die moeten zien wat... hey, match niet de honger. Oh, Ook je my kent God. elkaar? Ja. Ja, dat Chris als een cameraman uit Wieler, mijn nums. Oh, dus wie goed is die relatie? Ja, dat zijn papa is een autovriendengroep van ons. Oh ja, maar toen riep ze hem wel even tot orde. Ja, maar hij luistert braaf, want hij is al... Ik hoop niet dat hij gevlucht is voordat hij nog terugkomt. Maar hij luistert wel goed. En hij is ook iets met kleuterjudo. Nou, dat is een zie komen ophangen inderdaad. En vroeg of dat kun je reclame kost maken. Moet ik ook als het tegen niet boeit, moest het zeggen. Maar moet ik een verhoeken uit mijn ervaring met de kleuterjudo vertellen? Maar ja, Ik heb vroeger ook... Ik heb vroeger ook eens een keer als snotblaag op judo gezeten. En toen moest ik sparren met een mechje. En ik dacht van, ik zet dus een heupworp in. En dat mechje, dat gebeurt met judo, hè, de velzwallers. Die had je een blootneus. En toen kwam die moeder, die was me toch kwaad op mij. En vanaf dat moment was ik eigenlijk wel een beetje kloor met judo. Toen durfde ik niet meer zo goed. Hersticht dat ook wel eens, dat mama's of papa's dich corrigeren of denken dat ze het beter moest doen of anders moest doen? Of dat hun kind een bepaalde gebroeksaanwijzing heeft? ja dat misschien wel, ja, maar goed. Dat rolt ze wel vanzelf in. Hè. Dat leert ze zelf ook met... op een gegeven moment weet bij ieder kind welke gebroeksaanwijzing dat hij heeft. En wanneer een kindje pas kunnen de opvang, geven die ouders die gebroeksaanwijzing met en dan gaan ze nog handelen, ja. En op een gegeven moment verandert dat patroon ook wel weer. Hè. Ja. Ja. Soms ook gebroeksaanwijzing in boekvorm. Nee, gewoon mondelijk overdracht. Nou ja, ik kan me ook wel voorstellen dat er elders in al hun goede bedoeling misschien ook wel eens een beetje overbeschermend zien. Ja, welke mama is dat niet? Zo'n vrouw, ik ben ook nog overbeschermend over mijn kinderen. Ja? Nu nog steeds, absoluut. En misschien nog wel veel erger als wie ze klein waren. Ja, want ze komen op een gegeven moment ook echt in de buurt van andere gevaren als vroeger. Ja, Hè? absoluut. Vroeger was het bijvoorbeeld niet van de trap vallen of zo. En hoe is het met de auto onderweg? Of met de fiets, of met een scooter, Of met oetgoon of zo. Dat ze met van alles. Met van alles. Dat is misschien nog wel veel erger dingen. En luisteren ze dan nog als man wat zegt? Ik hoop het. Ik hoop dat ze het oppikken. En voor de rest moest ze gewoon hopen dat het allemaal goed gaat. Ja, precies. Ja. Maar ze kregen wel van mam de auto mee. Nu hebben ze zelf een auto. Goh, en dat terwijl ze nog aan het leren zien. Nou, ik heb nog maar één aan het leren. 2 zijn dus net geslaagd. Oké. Ja. Ja, werken, hè? Want zijn auto wel en moeten ze ook werken. Kijk. Ja, dat hoe ik vragen. Van, duidt mam dan financieren? Werken Of, nee, maar ze werken alle 3 keihard met.
Kijk. Ja. En hard werken hebben ze ook van mam meegekregen? Dat doet die ook? Ja, ook van pap. Ja. Ja, want als die in de landbouw zit, dan weet ze Ja, ook wat hard werken is. absoluut. Goh. Ja. Nou, ik held er wel een beetje een joepie gevoel aan over. Ja, Maar nou, ik vond het gezellig. Nou, fijn. En wanneer komen ze de kindjes halen? Vanaf 4:30 tot 5:45. En hoe laat begint verlichtendag dan? Ja, om 7:15 komen de kindjes binnen, ja, maar ik ben meestal 6:15 al hier en alles gaat klaarzetten. Oké. Ja. En dit is dan natuurlijk ook de ongekroonde boterhamsmeerkoningin van Wielder, of niet? Nou, dat leren de kindjes ook wel zalig. Echt hoor? Jazeker. Van 0 tot 4? Vanaf 2 jaar kunnen die dat prima zalig.